Het waard. Haat onderwerp en tegelijk decor van natuurfilmer Ruben Smit zijn nieuwe film. En van een etentje van mensen die het onder oren te jaren kregen dat de première op 1 oktober in Ljouwert is. De set van de Stormruiter in het WTC wordt dan te waard ombouwd. Nee, geen beachvolleybal. Het wordt echt wel een grote zandbak met water en een dijk. En het geluid is en de ambiance is echt wel dat het een waddensetting heeft. Daar maken we eigenlijk alleen maar gebruik van. We zetten daar een fantastisch scherm in. Mensen zitten op een tribune. Je hebt echt de ervaring alsof je in het Waddengebied bent. Nagebouwd, weliswaar. Het is niks mooiers dan dit, uiteraard. Maar toch zo uniek dat je bij die première kunt zijn. Ja, ik zou het wel weten. De natuurfilmer verwacht vol dat deze film effect gaat zullen. Ik denk dat deze film echt wel een effect zal hebben. Ik denk dat heel veel mensen, al zijn het vooral de jongere mensen misschien, die echt over de toekomst gaan beslissen. Als daarvan al een groot gedeelte zich nu beseft wat voor gebied het is en hoe bijzonder het is, dan heb je al een punt gemaakt. De mensen die het nu voor het zeggen hebben, die kun je niet veel meer bereiken. Maar zo'n educatieproject, maar ook zo'n film, daar gaat het om de jonge mensen. Dat is echt heel belangrijk. Het hege wetter komt ondertussen wel heel dichter bij dit bijzondere jongensmeel op de Kalkman. Maar de meesten binnen de kleervar en in voor een stapje weer op de boord. Weer naar de natuur, het weer oernint.